Rouwen, zeggen ze, is hard werken, keihard werken. Volgens Martin Walton, hoogleraar geestelijke verzorging, moet de rouw vloeibaar blijven. Zodat je je ertoe kan verhouden. Wel nu, morgenochtend verschijnt in Trouw een gesprek met Marietta Petkova, pianiste, over muziek en rouw. Ze heeft een single uitgebracht, let op, een klassiek singeltje. Met een chaconne van haar geliefde Leo de Klerk, die vorig jaar september is overleden. Hier zit dus alles in. De Klerk, een opnametechnisch fenomeen, sleepte zich buiten adem in coronatijd naar de finish. Een tragische geschiedenis. Hij nam de laatste jaren al haar albums op, altijd live, altijd perfect. En wat ik niet wist, is dat hij ook muziek voor Marietta heeft gecomponeerd. Chaconne voor piano solo, 2006. Aart van der Wal schrijft, ze kenden elkaar toen pas kort. Het is een uitgesproken gelukkig stuk geworden. De hemel is onbewolkt en de warmte die eruit spreekt doet een handreiking naar de geur en fleur van een zonovergrote arcadisch programma. Panorama, moet ik zeggen. Met bloemen, bossen, vogelzang en kristalheldere stromende beekjes. In deze muzikale idylle mag de liefde bloeien en de mens er zijn welbehagen in vinden. Kijk, zo houd je de herinnering levend. Alive. De opname is live. En de rouw vloeibaar, for that matter.
Chaconne van Leo de Klerk, gespeeld door Mariette Petkova. En hier was het 29 december 2012 in de Stadsgehoorzaal in Leiden. Nu dus op single uitgebracht. Ik vind dat zo'n gaaf idee, een klassieke single. Je kunt hem bestellen op de website van Mariette, mariettepetkova.com. Ik heb de verwijzing ook op de website van dit programma opgenomen via radio4.nl/passaggio. Ze doet daar trouwens ook een aanbieding, die is wel mooi. 9 cd's, de 9 cd's die ze met Leo de Klerk voor het label Bloemlijm, zijn label, heeft opgenomen, kun je daar bestellen. En dan krijg je Feu d'Artifice cadeau. Dat zijn de preludes van Debussy, dubbel cd. Ja, ik vond dat misschien wel de beste opname van het vorige jaar. Goed, dat is op de website de informatie daarover. Morgen Trouw en ze inspireert met haar spel. Zo hoorde Herman Koenen, dichter Bart in Tilburg, deze Chaconne van de Klerk. En hij schreef daar een gedicht over. Dat stuurde hij op naar Passaggio. Ik lees het. Et lux en licht. Licht kan je niet pakken. Het komt aangegleden. Legt zich over de dingen en vraagt, merk mij op. Laat mij je ogen openen tot in je fundamenten, die je nu pas werkelijk leert kennen. Wil mij niet doorgronden, maar laat mij binnencijpelen in je vlees en het lege, gewichtloos als vogels, als dons aan de wolken verwant. Geef mij je huid, ik zal je doen stralen. Herinnering aan de gloed in het aardse hart. Daarna, laat mij weer gaan. Ik zal altijd met je zijn